hier 16 prachtige dames met een mooi schoon gulden kappertje. Ja, veel Bart. Dat ziet er goed uit. Ik denk misschien dat er al een prinsesje tussen zou kunnen zitten. Maar wij hebben nog 2 nummers hier staan. Oh, kijk eens aan. Lucas van der Waag. Wees hier beneden. Prins Spielreuze 2017. Was begonnen met Martijn. Lief gemaakt. Of het maakt het goeie. Want die dingen komen door de staan. Nummer 7. Veel zin gemaakt. Ik denk dat wij geen keuze hebben. Wij hebben een deal! Wij gaan